Dit weet je wel, hè? Tjum is in het Fries tjom. En vroeger heerst dit nog tjum. Dat was een gemeente hier in Friesland. En die gemeente die bestier van 1812 tot 1816. En het haarplek van deze gemeente weer, ja, tjom. En dat bleef aan 1984. Daarna was het Frencher het haarplek van deze gemeente. Waar is hier trouwens de burgemeester? Weet je hem dat? Wat leuk trouwens, dat is versjocht. Hier is mij, zie ik je weer de squallel. Lekker dansen! Soms de best, alleen erin ik was zitten kinderen. Kies de best, alleen nog wat je op het plein. Maar alle rest en rond de dikke donder om die hinnen. En zonder vreun is dat hielen dan net fijn. Want bij op dorp is alles om. Hey yo, hey yo. En Westfried of een middentuin. Hey yo, hey yo. Dus help hoor, joet en hoor. Hey yo, hey yo. Dan is de hoor, dan is de hoor, dan is de hoor. De rekvaardij. Hey, doe Tjum! Hey, de Hoe gaat het je met mijn staatloos squallen? Goed! Zullen we maar beginnen? Ja! Want het is vanzelf de heegste tijd voor. Ja! We gaan naar binnen! Binnen! Check, shop en ontdek. Hey, weet je Mick waar het burgemeester is van de gemeente? Maar Gewaande die zit toch in Dokkum, man net? Nee, wie is van Dokkum is die nooit waterkategong. Hoe wist u dat al dat je zo goed? Hij is de burgemeester. Echt weer? Ja. Oh, dat is toch super cool, want we hadden het in deze check over burgemeester. Hoe wist nou burgemeester? Bist dan echt de baas van de gemeente? En hoe zit het tijdens met het werk van de burgemeester, Pieter Murk? Smoordrok. Oh, dat wil ik wel houden. Dit alles er meer in, Nijert. Maar stou thuis ek op de tjen rennen om die broer of zus leren mat van de examens? Deze jongens hebben de lesboeken mijn naam naar de bibliotheek. Ja, ik vind het hier heel lekker rustig en ik heb hier meer motivatie om te leren dan thuis. Hoe gaat het thuis dan? Ja, dan zijn mijn broertjes meestal thuis en is dat wel heel druk. En drok zal het nog wel even blijven, want de examens worden je nog onder mei toontje 23 maaien. Succes! We vinden het al hier heerlijk om op de kust even uit te waaien, te picknicken in de duinen of op het strand te lezen. Maar dit had wel gevolgen voor gewoon trekvogels, zoals de kluut, de zeevogel en de stern, die het op dit stuit van Siberië naar Zuid-Afrika vliegen. Zij hebben toch de toerist te min ruimte, eten en rest in het watergebied. De vraag is nou of er stikkenstraan afsluiten worden matten voor de meesken, zodat de vogels haar gerak weer krijgen. Dat gaat moeilijk samen, recreanten en broedende dwergsterrens, strandpavieren. Dat kan je niet op één en hetzelfde gebied hebben. Dus dat is wel een goed voorbeeld. Stukken strand afsluiten dus. Op sommige plekken stukken stranden afsluiten. 10 leerlingen van de Friese Poort in Snits bouwen een vikingskip. Het skip wordt maken voor een nieuwe tentoonstelling oer-vikingen in het Fries Museum. Vikingen zijn bekend als wrede moorders die het van de 9e eeuw oud op plundertocht gieren in West-Europa. Het is natuurlijk levensgroot. Je mag er ook op als bezoeker en je kunt er virtueel in meevaren als het ware. En je kunt ook zien vanuit het schip de schatten die zijn geroofd en geplunderd. Het is een hele klus om krekt zo'n skip van 1000 jaar oud en 15 meter lang na te bouwen. Oh, de technieken weet je niks van oude witten en oude hoe dienen ze dat vroeger? En dat ben wel probleem met wij het zien in hier zo nou en dan. De Vikingen bouwden vroeger 2 Iro's aan skip, maar deze moet in oktober kleerwezen. Hey, hoe heet de gemeentehuis, weet je meer van je? Waterhoeken. Oh ja, dat is ik zo. Maar nog net zo lang niet heette dit toch, gemeente? Frencherudderadiel, inderdaad. En Pieter Murk, ik bedoel, burgemeester Waanders is vanzelfs de baas van de... Waardhoeken. Ja, wis. De burgemeester is de baas van een gemeente. Ja. Kreks dat de koning de baas van het loon is. Oh. Een echte baas zijn die het alles bepalen kan in die stad of dorp? Nou. Nee, dat is iets voor tekenfilms of stripboeken. Ja. Een echte baas is de burgemeester echt net. Nee.
En dat komt omdat uw loon een democratisch bestuur had. Dat betekent dat we stemmen maaien. Dat wij, de mensen die het in uw loon wenjen, zelfs bepalen wat uw loon besturen mag. Ja. 1 keer in de 4 jaar doen we dat voor het loon. Nederloon. Dan kiezen we de Tweede Kamer. Ja. Uit die Tweede Kamer komen de ministers en de minister-president. Zo. Daarboven zit dan nog de koning, maar ook die mag net zelfs bepalen wat er wil. Datzelfde doen we ook in de provincie. Een paar weken geleden wien de provinciale verkiezings. Dan kiezen we het bestuur van uw provincie. En 1 keer in de 4 jaar mogen we ook stemmen voor de gemeente. Ingewikkeld. Dan kiezen we de gemeenterieën. De gemeenterieën is eigenlijk de Tweede Kamer in het Lieds. Ja. Uit de gemeenterieën komen de wethouders. Dat binnen sinds maar de ministers van de gemeente. Ja. En dan is er zelfs nog de burgemeester. Die is, krek als de koning, net kiezen. Een burgemeester moet gewoon solliciteren voor zijn baan. En hij mag echt net zelfs bepalen wat er wil. Oh, jammer. Maar hij is wel belangrijk, omdat er zwaar iemand dat de wethouders haar werk goed doen kunnen. En dat de mensen het wat nooit zin hebben alweer. Ja. Kwart zijn, hij moet zorgen dat de gemeente goed bestuurd wordt. Ja. Hoe is het, jongen? Goed. Mooi. Nou, mag je eens even opletten. Gaan. Nou, best al even de burgemeester van Waterhoek. Hoe is dat? Ja, leuk. Dat viel goed er net aan. Ja. Hey, als dat wat ierpenjes zo is, mag je even bedenken wat zo'n ierpenje was. Wat stukken zie je? Ja, dat weet ik niet. Een museum. Museum. Bijvoorbeeld een hij speeltuin of zo. Nee, speelt u. Hierbij open ik de snijschool. Nou, daar gaan we. Op. Dit is de opening van het Nijgebouw Monkey Town 12. Ja. Lukt net echt. Nee. Ja. Hierbij open ik het vernieuwde vliegveld. Deze speeltuin is geopend. Hoe is het om burgemeester te wezen? Net zo noffelijk. Net zo nog, waarom net? Elke dag een vergadering. Ja, dan met een vergadering en dan met bouwen in je opening, met lintjes uitrekken. Onder een grote tafel en dan zie je de vergadering is geopend. Oké. En heeft er niks naar hamer in de hand? Ja, bij deze is de vergadering geopend. Vast. En mag het besluiten nemen? Ja. Wist u wat de grootste gemeente is van Nederland? Van Amsterdam. Amsterdam. En de grootste gemeente van Friesland? Jouwert. En de grootste gemeente van Grains? Grains. Denk ik. En de liedste gemeente van Nederland? Schiermonnikoog, toch? Schiermonnikoog. Ja. Schiermonnikoog is het 5e en liedste eiland van de Nederlandse Waardeilanden. Het is de S van de tv-tas. Om daar te komen kiest mij de boot. Het had strand, een vuurtour en 1 dorp met een tjerke. Hotels voor de toeristen, Twarskwallen en een gemeentehuis. Het is de liedste gemeente van Nederland en Ineke van Gent is de burgemeester. Welkom allemaal op Schiermonnikoog. Een burgemeester is het gezicht van een gemeente. Tekeer met de wethouders zorgen ze ervoor dat alles goed verrint. Dat hiet het college van B, burgemeester, en W, wethouders. Nou, elke dinsdag zitten wij hier 's morgens van 9 tot 12 vergadering van het college van burgemeester en wethouders. Wethouder Hagen, wethouder Gerbrands, gemeentesecretaris Kupers en ikzelf. Dit is de raadzaal van Schiermonnikoog. De echte besluiten in de gemeente worden naam terug de gemeenterieën. Die vergaderen 1 keer in de maand in deze reetzaal. De gemeenterieën is dus de baas, maar de burgemeester zorgt dat zijn vergadering goed verrint. En de burgemeester staat ook wat boven de partij, dus neutraal iemand zeg maar toch een beetje het goede evenwicht kan vinden tussen voor- en tegenstanders op een bepaald onderwerp. Een beetje de rust herstellen als dat nodig is. Een burgemeester zorgt het echt goed voor de inwoners van de gemeente. Je bent ook een soort burgermoeder. En dat betekent dat als mensen ziek zijn, dan ga ik er altijd naartoe. Want dat vind ik ook belangrijk om te laten zien dat de burgemeester er ook is als het wat minder goed met je gaat. Een burgemeester docht zelfs volle meer. Ze past op de gemeente en komt op voor wat belangrijk is. Ineke helpt minister Slop van Onderwijs van de boord. Maar welke van ons mooie eiland, hè? Ja. Wat een goede uitkomst. Dag. Hij komt langs om een nieuwe keuken in de squallen te openen.
Maar dat is zelfs net de echte reden dat de minister komt. De burgemeester zorgt er zo voor dat het onderwijs op het eiland ook bij het regeer in Den Haag belangrijk voelt wordt. Ik ben gekomen om te kijken naar het onderwijs hier. Je hebt hier een school voor basisonderwijs en voor voortgezet onderwijs. En het is ook belangrijk dat op een eiland als Schiermonnikoog ook het onderwijs voor de kinderen ook thuis nabij aangeboden kan worden. Skier is maar liets en Ineke fietst altijd overal heen. Dit mooie strand lijkt Kwadlien bezaaid met rommel uit de containers van de containerramp. Een burgemeester is bij zo'n ramp baas van de politie en brandwacht. Zij moet zorgen dat Elsen niet een goed zijn werk doen kan bij zo'n crisis. Dus het eerste wat je denkt van wat is dit verschrikkelijk voor Schiermonnikoog. En het tweede wat je denkt is hoofd koel houden en zo snel mogelijk aan de slag. Het strand is nou weskien, maar Ineke is nog altijd druk met de containerramp. Het kan samen wezen dat bij een volgende gruttestwarm er op een nijrommel speelt. Zou het wat van die wezen? Ik denk het net. Nee. Het zou wel leuk wezen om nog een vrouwelijke burgemeester te krijgen. Nee, het lijkt mij echt niet leuk. Nee. Wat zou je dan willen worden? Profvoetballer of zo. Dierenarts. Dierenarts? Iets mooie landbouw. Oké. Kun je ook goed voetballen? Ja, wel. Mijn man kwam bij me en die zei van... Mag een heel kwart verhaal worden, hè? Pieter, worstel, ik ben een burgemeester worden. Toen zei ik, jawel, dat wil ik wel. En dan moest ik Maxima roerleider terug squallen. Ja, maar in nep. Ja, en toen zei die vrouw van, ik kan maar hier winnen. En toen zei die, dat is Pieter. En dat was toen een heel mooi moment. Ja, dat ik wel. En nu ben je toch binnen burgemeester? Ja. En was dat letter dan ik weer, burgemeester? Ja. Hoe was dat bereiken dan? Nou, gewoon eerst zelf wat werk doen en dan dat ik me soort van opmeld bij van ik wil burgemeester worden. En daarna misschien wat oors. Ja, wat was nog meer worden dan? Piloot. Piloot. Dus je moest en burgemeester worden en piloot? Ja. En een Vleenveld iepenje? Nee. Ja, dat zoek ik trouwens ook wel willen, ja. Ja. Dat lijkt me wel heel leuk, alleen dan moest het wel op mijn naam staan. Ja, maar dat op je naam zien, dat snap ik wel. En is er een heel soort jilvertje? Ja, hopelijk al. Heeft dan ik altijd die ketting om? Nee, maar bij speciale dingen heb ik hem altijd om. En op squallen? Nee, dan net. Ik ben hier op het gemeentehuis in Frensje, want de gemeente Waardhoeken had een binnenburgemeester, Pieter Murk. En ik zal jullie het daar bij mij, maar eerst even op visite bij de Grutteburgemeester. Waarom had je hem in Waardhoeken een binnenburgemeester? Het was een idee vanuit de Rie. Die toch van als wij zo volle belang hechten aan een goede relatie ook met onze jongste inwoners, met jongerijn en met Ben. Dan zou het misschien ook mooi wezen om een binnenburgemeester te hebben. Als vertegenwoordiger van ons Ben. Dus toen is dat er een uitstel komen in de Rie om met de onstelling van een binnenburgemeester aan de slag te gaan. En dat had vertuigd in, want nou is Pieter Murk is dus binnenburgemeester. En waarom moest je dan binnenburgemeester worden? Nou, het lijkt me wel leuk dat de band ik een mening heeft. Want er zijn de meeste grote mensen die een mening hebben dan in een gemeente. Want banden vind ik altijd hele goede ideeën. Wat maakt je dan alle jaren als binnenburgemeester? Ik maak nou een soort van feestjes. Zo noem ik dat, zeg maar. Feestjes? Nieuwjaarsrecepties maak ik met daar en zo. Ik ben bij de weekendscholen West. Ik ga nog naar de dodenherdenking. Maar dan is dus onwezig bij wichtige dingen waarbij de gemeente ook onwezig is. En verder, wat voor taken heeft je ook? Ik heb taken voor dat je gewoon ideeën inbrengen. Ik goed luisteren ik naar oren bij van wat was. Ik ken wat proberen van je. Ik kan gewoon zelf ideeën echt inbrengen. Want dit is die moodboard. Hier staan alle je ideeën op vandaag. Ja. Kun je er eens eentje uithalen? Ja, dat er net rookt wordt bij jongere bijen, want die nemen het wel eens oer. Wij gaan eerst maar de squallen, die we wat knutselen. Van, wilt u hier niet roken, bijvoorbeeld? Hier spelen kinderen. En waar moeten die bordjes staan dan? Waar zullen je hem die deel zetten? Bij speeltuin, bij sportvelden. Ik zeg hier ook iets staan over de beleeftuin.
Een heel erg groot plan is het. Er moeten heel veel dingen gebeuren. We moeten loon hebben waar het opbouwd wordt in. We moeten heel veel dingen hebben en get ik heel veel kosten dus. En dat kun je misschien van me kon krijgen? Ja. Bij mevrouw Waanders? Ja, hoe stiet de gemeente Tjinoer het idee van de beleeftuin? Nou, Pieter had een geweldige soort ideeën bij zijn beleeftuin. Had er betocht en bij elkaar gebracht in dit moodboard. Hij had het echt al gepresenteerd bij een peer rietsleiden. En of dat ken, dat weet ik niet. Maar hij zelf wel zei van ja, dit is wel heel groot. Dus dat kunnen we natuurlijk net in één keer samen realiseren. En dan had ze al een plak uitzocht? Ja. Ik denk dat we er even zien moeten. Pieter Murk, waarom is dit gebied uitkiezen? Nou, we hebben hier natuurlijk een hele mooie sleet waar we in watje kennen. En we hebben een heel mooi bosjes daar. Ik heb gedacht dat er gewoon een visvijver komt. Een vogelkijktoren soort van, want dat is een hele hege toer. En dan kunnen we mooi een grote verre kijken dat we zien kunnen naar vogels. En ik wil heel graag een blote voetenpad met kuilen die dan heel jip worden. En dan dat we daarin springen kunnen, dat we helemaal vries worden. Waarom is het nou zo wichtig dat er een beleeftuin komt? Nou, dan zit je met de hele dag achter een scherm. Dan kun je gewoon boeten lekker wat zien. Als je alleen maar op het scherm zit, kun je alleen maar wat filmpjes zien. Alleen hier boeten, dan kun je meer beleven dan op zo'n telefoon of zo. Als burgemeester is Pieter Murk aanwezig bij belangrijke evenementen van de gemeente. En hij is vrijwilliger van alle band van Waardhoeken en mij plannen niet zien hoe wat band heel graag willen. Lik als de beleeftuin waar hij nou mee bezig is. En hopelijk komt dat hier of ergens zoals in de gemeente. Applaus voor Pieter Murk! Hey! En yes, is een aangroep zaterdag van de Staatloos Squall in Tjum. Wat is dit met tijd voor de Wilde Wedstrijd? Weet je nog hoe we naam van de mooie vakantieboel gewoon op de eerste plek zitten, maar een supersnelle tijd van 21 seconden zit er even naar ijzer boppen aan. Maar in Tjum binnen ze net dom en ze hakken geweldige letters. Zie maar, de E, de S, de L en de T even springen. En de I, de D, de T en de N. Jongens en famkes, ben je maar klaar voor? Ja! Zeker niet, hè? Ja! Dank je de tijd. Noei! Dit knipt de burgemeester vaak terug. Lint. Ja, heel goed. Ik zet een nieuwe plant in het groeien en het riem het op liet. Zie het, heel goed, zie het. Heel goed, een veske om te jongen. Liet, heel goed. Ja. Ja, hartstikke goed. Friesland gaat er altijd van. Wat glutter als een dorp. Hartstikke goed. Zeg het ja, stop het hier. Haha, jongens, het is dan fantastisch. Wat een supersnel tijd van 52 seconden. Yeah! En met 42 seconden zit ze crackend op het scorebord. Dit weten we van deze week. Check het YouTube-kanaal, dan check ik je op Orenweken weg en dan ben ik op de hoekstier in Luxwoord. Hallo! En de Staatloos Squall in Tjum is... Check! Jongen. Burgemeester, wat is er nou zo bijzonder aan Zeelkampen? Als je de mooiste... Jongens, dat gaat niet goed. Deze kant op. Nee. Probeer. Hey doe, vies onze filmpjes echt zo mooi. Vind je het dan net te abonneren op ons kanaal.